Weer een lid van de familie Hazes komt met muziek. Deze keer is het Joop Hazes, die zijn eerste single uitbrengt. Een liedje genaamd Mijn Broertje. Een eerbetoon inderdaad aan zijn jongere, bekende broertje André Hazes. Hij werd een zanger, dat was zijn leven. Ik heb een broertje gehad. En die was een lief gozertje. Vol met kattenkwallen. En dat is opgegroeid. Heb toevallig de mazzel gehad dat hij beroemd werd. Hij heeft dan niet de mazzel gehad dat hij beroemd werd. Want had hij maar het maar anders gegaan voor hem. In zijn hart nog altijd zo als ik hem kende. Maar zijn expert met zijn kinderen om het geld. Als hij eerlijk bent, is hij bijna alles kwijtgeraakt doordat hij beroemd werd. Zijn normale leven is hij kwijtgeraakt. Zijn kinderen is hij ergens kwijtgeraakt. Het klopte niet meer. Hij werd leeggetrokken, daar zat zij niet mee. Wat die jongen mij heeft gemaakt in zijn leven, is een hoop eigen schuld geweest natuurlijk. Hè, want daar ben je zelf bij. Maar hoe die behandeld is, dat kon ik ook niet heel erg goed tegen. En zodoende dacht ik van, ik ga toch even laten zien dat ik veel van hem gehouden heb. Ja, dat is mooi. Deze Joop is 80. Eigenlijk zong hij nooit. Hij heeft het nu gedaan om ook zijn stem vast te leggen voor als hij er niet meer is. Niet dat hij iets mankeert, maar de pijn tussen André en hem zat is dat hij getrouwd is met de eerste vrouw van André Hazes. Na de scheiding van André en Annie zij er met de broer van André van doorgegaan. En dat heeft André hem altijd heel erg kwalijk genomen. We komen er nog wel een keer op terug, want het is een prachtig verhaal.